It's all I wanna do. Yo, ik ben Chesto en welkom bij weer een nieuwe video hier op mijn kanaal Chesto. En we zijn in een playing game gekomen op Call of Duty Advanced Warfare. Maar vandaag spelen we weer een potje Team Deathmatch op de map Defender. Dus mocht je dit video natuurlijk nou leuk vinden, laat hem... Waarom ga jij niet doen? Godverdomme. Ah, kut in mijn rug. Laat hem alsjeblieft een blauw duimpje omhoog achter en dan help je mij natuurlijk enorm. En... jou heb ik nu, godver. Oh fuck, ja ik heb nog een kill met dat ding dat ontplofte. Als hij iets eerder had ontploft, had ik waarschijnlijk een dubbel kill. Maar ja. Oké, dat is nog een kill erbij. Teammate, ik heb je gesaved man, alsjeblieft. Je moet wel eens je teammate saven, anders... anders loopt het niet goed af en wauw man. Deze enemies zijn best wel goed. Mijn eerste potje van de dag dit, dus... Oh my god, ik ga echt fucking slecht. Ik ben slecht jongens, ik weet het. Nu heb ik jou wel jongen. Ik ben nog steeds verkouden ook, dus... Dat is ook niet echt chill, maar ja. Ik zag je wapen uitsteken jongen. Let's go. Ik weet even niet waar ze zitten. Kom op jongens. Je rug die weet. Oh, ik heb hem. Zit er daar ook ergens een? Maar ik durf niet te zeggen waar. Dus even opletten wat ik hier doe. Daar dus. Cool. 5-3. Oké. Okay. Twee keer heb ik mijn UAV binnen. En ik heb natuurlijk een... custom UAV waar ik aparte streams op heb zitten. Oeh, ik zag hem niet als die als dat rode niet boven zijn hoofd was gekomen, had ik hem niet gezien. Dus daar heb ik geluk mee gehad. Enemies roepen een care package in. Weet je ongeveer waar ze zitten. UAV recon standing by. UAV heb ik binnen. Oh, teammate heeft hem. Oh, wat een lucky heb ik hier zo. Ik heb mijn system hack ook binnen. Komt die tsunami eraan? Oh, hit maar, shit. De warbird heb ik ook binnen. Daar roep ik ook in. Was hij dood? Leeft geen officieel dood? Ik weet niet. Nee, hij leeft nog. Niet hij dood in ieder geval. De tsunami komt er nu aan. Ik moet even kwijt waar ze moet spannen. Daar zo. In je rug, maat. Goed zo. Kom op. We staan op dit moment weer binnen. Dus dat is mooi natuurlijk. Er zit hier één rechts van me. Daar zo. Oh, ruthless, kom op. Als we een fishers medal halen, vind ik het wel grappig. Maar ik denk dat dat niet gaat werken. Wat is teammate? Oh nee, gaat niet werken. Kut. Ah, jammer man. Want... Als we hem wel hadden kunnen halen, had het mooi geweest. Maar ja, weet je, het was ook een plain game. Dus het was een beetje moeilijk om te halen. Maar een 5e streak in Team Deathmatch is natuurlijk al best wel moeilijk. Helemaal met Advanced Warfare. Oh, en daar had ik hem bijna, jongens. Kom op. Nog 30 kills. We staan gelijk op dit moment. We willen wel winnen natuurlijk. Dus daar gaan we ook even voor zorgen dat we gaan winnen. Dit is kut man, het zit steeds met twee man lopen ze daar zo.
Maar waar ze lopen, weet ik ook niet. Kom nou eens terug, man. En dan lig je daar zo. Echt slim ben jij, man. Oh, wat? No, man. Ah, wat een kutdet is dit weer. Kijk hoe weak hij was. No, dit kan niet, man. Kut, sorry. Dat was even genakt. Sorry voor de kills die je teammate. En een kill. Teammate, kills viel mij dan ook gewoon. Dead. Ik heb de hik. Altijd als ik verkouden ben, heb ik de hik. Omdat ik dan niet zo goed adem door mijn neus kan halen. Waardoor ik mijn lucht inslik, laat maar zeggen. Zwakke kut. In mijn rug. Oké, ja. 26-11. Niet al te chill. Wel een 15 game schietje. Is dat het glitchje? Oh, wat mooi. Mijn rug geloof ik zit erin. Oh, dat is teammate. Gelukkig maar. Ik wil... Ah, nee! Ik wijk weer hangen! Oh my god! Weer de zoveelste keer dat ik aan een... deur blijf hangen aan een... aan een... opstapje blijf hangen. Ik heb dat zo vaak en hebben we nog verloren ook. Ah, dat is zuur, man. Fuck. Eén wat ik kan zeggen, fuck op dit moment. 30-12 was ons eindscore. We hebben een 15-3 gehaald. We hebben onze streaks ook gehaald. Maar mocht je natuurlijk genoten hebben van deze video, laat dan je blauw duimpje omhoog achter. Dan helpt mij natuurlijk enorm. En ja, abonneer als je het nog niet hebt gedaan. En om meer video's te kunnen kijken van mij natuurlijk. En dan hoop ik jullie het gezien bij de video van morgen. Dus bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Later.